Voilà, het is vandaag 31 juli 2018. Ik ben hier in Hulst, Zeeuws-Vlaanderen, Nederland. Dus zoals je ziet hier zijn de boeren gewoon verder bezig met het verspreiden van het water op hun velden. Het is momenteel 8:30 en zoals je hier kan zien gaat het verspreiden van het water dus gewoon verder. Voilà, hier ook nog een prachtig beeld van de boeren dus die bezig zijn met het besproeien met water. Dus op de droge velden